Het nutteloos station van Kalevoet ligt klein en somber in de winterdag. Half rood van steen, half zwart van zilt en roet. Er loopt nog slechts een halve trein per dag. De rechte rails zijn dof en ros van roest. Op het perron slingert een lege fles. Een haan probeert te kraaien, maar hij hoest. Het is 4:15, of liever 5:45. Nog steeds zit de stationschef op zijn troon en bladert in een overbodig boek. Zijn amaranten pet, nutloze kroon, vuil en verkleurd, ligt ergens in een hoek. Hij had eenmaal liefhebberijen planten. Zijn reseda was in de buurt bekend. Thans in zijn tuin houdt als een oude tante met moeite een dahlia zich overeind. De Spaanse kers bezweek, de bank is nat, het hek is stuk, alles lijkt zonder reden. Er was een tijd dat hier een merel zat te fluiten, zelfs wanneer er treinen reden. En zeggen dat ik vroeger hier vandaan vertrok naar het land van zomer, zon en licht, en dat het licht voorgoed is uitgegaan, omdat dit klein station verlaten ligt.